Goeie. Wist wat ik ben? Dat zit je hem vertellen. Ze nemen mij het boskwiefke. En hier woon ik. In een hol onder de beer. Wist wel werd ik bij je in het holtje bij de beem. Vertel je hem een verhaaltje, een avontuur of mooie dream. Wist hoeveel werd ik bij je, dat holtje bij de beem. Mijn holtje bij de beem. Ha, goeie. Sjá maar zien, wat een bende net. Wij hadden hier een feest horen en het weer gezellig. Ik had er een nieuwe vriend bij. Een hele bijzondere. En hij jit, kwit net. Omdat hij net weet wat voor best hij is. En ik weet het ook net. Maar dat hindert niet. En hij komt bij us in het bos te waaien. Ik zal je hem vertellen hoe hij hier kwam. Er rint een nij best door de bosk. Het is krekt als ziek het hij wat. Waar zou dat wezen? Wat is dat voor hier? Ho, wat maakt dat hier? Hier ben je ik. Waar bist je? Ik weet het, meneer. Hoe is je dan? Ik weet het, meneer. Oh, nou, dat is raar. Wat bist je eens? Ik ga zo naar neer jedders, jongen. Ik kijk net, meneer. Hè? Ik zou het zelfs ekkerha weten wollen. Net ingen liek het op mij. Raar. Dat is raar. Ja, dat bist raar. Oh, weet je jou dan misschien... Nee, zulke raren ken ik net. Zo'n jou dan... Nee, rim maar terug. Van zulke raren heb ik geen verleden op de buurt. Ik weet net, rent maar gauw verder. Ziek is het wat? Ja, ik zie je... Ja, mijzelf eens. En de hoorn. Huh? Joh, wil de zon niet zo'n als ik? En als het zijst? Ja? Nee. Ben ik raar? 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 Ja, wat is nou raar? Nee. Wat ben ik dan? Ja, dat zijst wat. Dat bist, Leeds. Ja, dat bist Leeds. Oh, dank u wel. Hallo, mag ik jou wat vragen? Ben ik Leeds? Nee, dat is juist heel groot. Bist ook heel gevaarlijk? Ik zou het net weten. Nou, ik denk het wel. En het moest gemakken dat hij voortkomt. Nou weet ik het nog net. Hey, hallo. Ik ken jij nou net. Wat dost u hier? Waar bist u? Waar bist u eens? Ik ben gevaarlijk.
Nee, dat is net gevaarlijk. Daar hou ik helemaal niet van. Oh, dus ik ben net raar? Nee, hè? En ik ben net lieds. Hoe kan dat nou? Ik ben net lieds. Ik ben net grut. Ik ben net gevaarlijk. Wat ben ik dan wel? Ja, dat is gewoon... nee, ik weet het echt niet. Zoals nou wel. Maar ik ben wel heel wurg. Dat weet ik zeker. En ik ben heel alleen. Oh, wat zielig voor hij. Oh. Eerst maar eens even opruimen. Je weet er maar nooit of er je echt visite komt. Daar, hier. Doe maar een handen. Hey, woskebierbriefje. Nee, boskbriefje. Hey, massasje, wat ik hier ha. Wat is dat? Ja, dat is hem nou, krijg. Dat willen wij echt graag weten. Ja, ik weet het echt net. Maar ik hang het beste boek. Dan kan het helemaal even niet zien. Kom maar aan! Dat is een heel apart geval. Ze komt erom. Hoe komst je hier, Ron? Ik vond bij de BM. Dat best wel apart, hè? Hoe is dat? Ik weet het, mevrouw. Ik weet net. Wat een mooie naam. Ja, leuk, hè? Ik ga kwit net vond. Nou, ik weet net. Ik ga hier een boek, het AB-boek. Dat is een boek van alle besten. Dus, daar staan alle besten in. En doe ik. Zullen we eens even zien. Dan hebben we hier de A van aap. Nee, dat is niet. Dan een barig. Nee, ik net. Nou, een beer best zeker net. Best misschien een vogel? Nee, hij is geen snaffel, hè? Alle vogels zijn een snaffel, dan net. Dus best geen vogel. We gaan gewoon terug. Vleermoes? Nee, hè? Nee. Nou. Dit is heel gek, weet net. Dus die is er hier dan net in. Ja, nou weet ik het echt niet. Maar door best er wel. Ja, hè? Best geen vogel? Nee. En er best geen barig? Nee. Maar dat best wel heel zacht. Ja. En dat best ik heel lief. Ja. Ik weet wat dat best. Dat best gewoon een vriend. Was dat wel? Ja, wel, mevrouw. Oké, dan best dat nou mijn vriend. En Mintes. Oh, gezellig. Ja, een nieuwe vriend in ons bos. Dat is wel een feestje wurg. Joepie! Leuk!
er altijd bij. Ja, ik wil die vreun wel wezen. En dan bist al vreun van mij. Ik wil nou mijn vreun trakteren. Ja, die taart, die wordt voor dij. Vreun een meidje net vaak roesje. Of ze meidje dadelijk weghoort. Vreun een binnen kameraden. Altijd trouw in wil en nood. Ik wil nou mijn vreun trakteren. Wat een feestdag is het, joh. Vreunen hebben om te bratschen, vreunen hebben is een feest. Vankes, jongens, knieën, katten of een oor bijzonder beest. Ik wil nou mijn vreun trakteren, mij een taart, ook wat een feest. Vreunen bin om van te houden, oud of jong en hij of zij. Liet ze grote, dikke dingen, vreunen ken er altijd bij. Ik wil nou mijn vreun trakteren, deze taart, die is voor dij. Nou, ik weet net. Welkom in uw bosk. Wat een bijzondere dag. Wat een bijzondere vreun. Hoe is het mogelijk? Ja. Nou, eerst maar een mandarijntje. Oh, wat is dit? Als dat misschien niet zin om een stukje banaan. Dan krijg je nog wat zon. Ja. Ga nou gauw naar je Tjiltje YouTube-kanaal van leuke filmpjes.